gedicht van maan en sterren. Blaas ik al mijn slaapzak over alle kindjes heen. Mijn taak is pas volbracht als iemand slaapt en lacht. Dan fluister ik slaap zacht in de nacht. Zender, maar verder ging het goed. Ja, goed. Ik ben heel tevreden. Volgens mij was het een hele goede voorstelling. Nou, ik vond het heel bijzonder. En het was, volgens mij ging het wel goed. Het was heel fijn en heel leuk publiek. En we hebben lekker met z'n allen gespeeld. Dus het was heel leuk. Heerlijk. Ik heb genoten van Fayen. Dat is echt zo mooi om dat talent zo goed te zien worden. Ze wordt elke keer beter met elke première die ik van haar zie. En laten we eerlijk zijn, dit is een Efteling musical, maar dit heeft de vormen en de allure waarmee het land in kan eigenlijk. Hè? Want dit is gewoon zo professioneel. Qua cast, qua zang, qua liedjes, qua decor. Het is echt volwassen aan het worden. Ik heb vannacht heel rustig geslapen. Nergens aan gedroomd. Ik had heel veel zin om deze voorstelling te spelen. Het is toch altijd wel een ding, zo'n première. En ik ben blij dat het erop zit. Nu kunnen wij lekker gaan spelen. Heb ik gedroomd vandaag? Nee, ik heb heel goed geslapen. Ik had gisteravond nog een wijntje genomen, dus ik dacht rustig slapen en dan een goede première spelen. Dus ik ben heel blij. We waren al wel redelijk los, maar het is fijn om gewoon dat het gewoon wordt. Dat het weer gewoon de voorstelling wordt in plaats van dat je de eerste try-out en de eerste generale of de generale en de première. Het wordt nu gewoon spelen en dat is fijn. We hadden gisteren bijvoorbeeld relatief veel volwassenen. Dan blijft er toch echt wel wat overeind, want er zit ook wel wat humor voor volwassenen in. Maar ja, het is natuurlijk een kindervoorstelling. Dit is ook weer een hele leuke en bijzondere rol en ik kan er ook weer heel veel in kwijt. Dus het is heel leuk.